Stuk 1 spreekt van een zoektocht vol kuilen en bermen. Tada! De auto rijdt van de boot het eiland op. Willemina kijkt uit het raampje. Het begint donker te worden. We zijn er, dames, lacht haar vader. Nou ja, bijna dan. Nog een klein stukje. Hij stuurt de auto rustig de haven van het eiland uit. Haar moeder lacht nu ook. Willemina zucht. Daar gaan ze weer. Op naar een volgend avontuur. Het lijkt wel of haar ouders elk jaar een nieuw idee krijgen. Dit jaar was dat een bioscoop. Wilhelmina viel elke avond met allerlei spannende geluiden in slaap, die precies om half negen begonnen. Elke avond weer. Vorig jaar werd ze elke ochtend wakker geblafd in het Hondenhotel van haar ouders. Dat was wel gezellig. En het jaar daarvoor? Dat was. Uh... Oh ja, dat was het jaar waarin ze elke dag lekker eten kreeg. Haar ouders kookten toen voor een film. Reden ze elke dag ergens anders heen met hun caravan. Heel Nederland heeft de Willemina al gezien. En de jaren daarvoor? Helemaal precies weten ze het niet meer, maar Willemina woonde vroeger naast een camping in een molen en op een boot. In het begin was alles natuurlijk leuk, tot ze weer naar een nieuwe school moest en weer nieuwe vriendjes moest vinden. Nee, afscheid nemen is niet echt een hobby van Willemina. En nu is het ook nog eens helemaal anders. De reis naar het eiland was geen nieuw idee van haar vader of moeder. Tante Pim, een oude tante van haar moeder, was namelijk doodgegaan. Ze was wel 115 en een half jaar geworden, zeggen ze. Wilhelmina's moeder kende die tante helemaal niet. Maar ze moest langs bij een chique meneer achter een chique bureau. Hij had een groot papier tevoorschijn gehaald. Daar stond op wat er moest gebeuren met de spullen van tante Pim. Misschien kregen ze wel een heleboel geld... En konden ze eindelijk een eigen huis kopen? Met een tuin! Zodat haar vader en moeder nooit meer van die rare plannen hoefden te bedenken. Helaas stond er op het grote papier iets heel anders. Weer een avontuur. Want de tante van haar moeder had geen boel geld, maar wel een groot huis. Een heel groot huis. Op een eiland. Er was alleen één nadeel: in het huis woonden ook een heleboel oude mensen, waarvoor gezorgd moest worden. Willemina kende zo'n huis al. Haar eigen opa had ook een tijdje in een bejaardentehuis gewoond. Vlak voordat hij doodging. Het rook er altijd een beetje raar. En het leek wel of er elke dag wel een opa of een oma stierf. Haar opa ging ook dood in dat huis. En nu kregen ze zo'n huis. Gadver. Willemina had gehuild. Keihard! Want ze wilde geen nieuw avontuur meer. En al helemaal niet met allemaal opa's en oma's in een oud huis op een eiland. Maar het moest. Wilhelmina's ouders hadden geen geld meer en door te zorgen voor de oude mensen konden ze weer geld verdienen. Haar vader en moeder vonden het nog leuk ook. Dus nu reden ze over een eiland, een eiland vol bomen, rotsen en hoog gras. Net een oerboud, zo groen. Wilhelmina zat op de achterbank en keek boos. Op haar schoot stond de grote mand. In de mand zat haar beste vriend, Bram. Bram was een dikke eend. Een te dikke eend, vond haar moeder. Er was geen plekje meer leeg op de achterbank. Het stond vol met spullen. Wilhelmina paste er maar net in. De auto piepte en kraakte. Het was meer een busje, eigenlijk, vol krassen en deuken. Daarom had oom Pieter, de broer van haar vader, er een complete dierentuin op geschilderd met spuitbusverf. Haar vader vindt de auto geweldig mooi. Willemina heeft liever een nieuwe auto. Alles zit met plakband aan elkaar. Op een dag stort de auto nog eens in. Bang! De auto bonkt heen en weer. Willemina knalt met haar hoofd tegen de stoel. Alle spullen vliegen door de auto heen. Auw! roept Willemina, net een beetje harder dan het pijn doet. De auto stopt. Sorry, Willem, zegt haar vader. Ik zag die kuil in de weg te laat. Ik heet geen Willem! Uit de mand op haar schoot klinkt een zacht gekwaak. Snel opent Willemina de mand. Twee grote eendenogen kijken haar aan. Stil maar, Bram, zegt Willemina, terwijl ze de dikke eend onder zijn snavel kriebelt. Dat vindt Bram altijd lekker. Hij knijpt dan zijn oogjes een beetje dicht en schudt een beetje met zijn eendenlijfje. Bram had ze gekregen voor haar verjaardag toen ze nog in de molen woonde. Ze had hem meegenomen toen ze weer ging verhuizen. Haar vader en moeder stappen uit. Hoera, de auto is ingestoord. Het is een enorme kuil in de weg, zegt haar vader. Gelukkig is de auto nog heel, hoort Willemina haar moeder zeggen. Maar hij zit wel vast. Willemina zet de mand van Bram opzij en stapt over alle spullen heen de auto uit. Nieuwsgierig kijkt ze naar de flinke kuil. Hoe zou die in de weg gekomen zijn? Door een steen uit de ruimte. Ze weet dat er heel vaak stenen uit de ruimte vallen. En vallende sterren. Als je pech hebt, kun je er zo een op je kop krijgen. Willemina hinkt naar de kant van de weg en gaat op een grote steen staan. Ze houdt van hinken. Urenlang houdt ze het vol. Haar vader en moeder worden er reinig van. Terwijl haar ouders met de auto bezig zijn, kijkt Willemina vanaf de grote steen in het rond. De zon is al bijna onder achter de heuvels verderop. Wat dichterbij ziet ze bomen met rare armen. De takken staan allemaal één kant op, alsof ze alleen maar die kant op waaien. Plots ziet ze een lichtflits in haar ooghoek. Ze draait haar hoofd en tuurt. In de verte verschijnt steeds een lichtje. Aan uit. Aan uit. Een knipperlichtje. Het zal wel een vuurtoren zijn. Die had ze wel eens vaker gezien. Ze staan altijd boven op een duin, om boten te waarschuwen dat er land was. Wilhelmina kijkt omhoog. Ze kan zelfs al sterren zien. Wilhelmina houdt van sterren. Haar vader had haar verteld dat je op het eiland de mooiste vallende sterren kon zien. Ze knijpt haar ogen dicht. Het zijn vuurtorentjes in de lucht. Al die sterren. Haar vader en moeder staan een beetje tegen elkaar te mopperen. Ze weten niet hoe ze de auto uit de kuil moeten krijgen. Oms de beurt gaan ze achter het stuur zitten en laten ze de wielen ronddraaien. De auto komt geen centimeter vooruit. Kom eens helpen, Willem! roept haar vader. Wilhelmina fronst haar wenkbrauwen. Ik heet geen Willem. Toch springt ze van de steen en loopt ze naar de auto. Als jij nou achter het stuur gaat zitten, zegt haar vader, dan duwen mama en ik de auto. Jij moet sturen en gas geven. Haar moeder kijkt een beetje bezorgd. Kan ze dat, Fred? Haar vader lacht. Mijn Willem kan alles. Wilhelmina gaat achter het stuur zitten. Haar vader wijst haar waar de rem en het gaspedaal zitten. De pedalen zitten zo ver dat ze maar net over het stuur kan kijken. Waar moet ze nou heen sturen? Als ik roep, haal je je voet van het gaspedaal af en trap je de rem in. Goed? roept haar vader. Haar moeder kijkt nog steeds een beetje bezorgd. Kijk, dit vindt Wilhelmina wel leuk. Ze is vast de jongste chauffeur van het eiland, misschien wel van het hele land. Ze trapt op het gaspedaal. De motor loeit keihard. Haar vader en moeder duwen achter de auto. Plotseling schiet de auto vooruit. Achter haar hoort ze haar vader schreeuwen: hij lijkt Tarzan wel. Wilhelmina ziet de auto in de richting van de berm rijden en geeft een ruk aan het stuur. De auto maakt een scherpe bocht en komt in de andere berm terecht. Gelukkig trapt ze op de rem. De auto schiet een stukje het gras op. Gezakt voor je rijbewijs, lacht haar vader. Gelukkig moet haar moeder ook lachen. Ze stappen allemaal in de auto en rijden verder. Over een lange kronkelweg. Bij een kruispunt stoppen ze. Wilhelmina's vader en moeder kijken op de kaart van het eiland. Ze slaan linksaf een smaller en steiler weggetje in, langs een rots omhoog. Boven op de rots staat een heel groot huis. Daarachter drijven sombere wolken voorbij. Het begint nu echt donker te worden. Het huis ziet er pikzwart uit. Willemina ziet een stok uit een torentje steken. Met een donkere, wapperende vlag eraan. Wauw! Net een piratenschip. Haar vader geeft weer gas en de auto schokt verder. De steile weg op. Achter Willemina verschuiven allemaal spullen. Zo schuin gaat de auto nu. Haar vader geeft steeds meer gas. Maar de auto gaat steeds langzamer. Trager en trager rijdt de auto. Tot haar vader de auto stilzet en uitdoet. Hij trekt aan de handrem naast zijn stuur en kijkt Wilhelmina en haar moeder onbeurten aan. Ze stappen allemaal uit en laten de auto midden op de weg staan. Mag ik jullie voorstellen? Zegt hij plechtig, en hij zwaait zijn arm als een circusdirecteur naar het huis verderop. Aan ons nieuwe huis. thank you